Ik begin hem te roeken. Roeken je hem met? Ja, deze die roept nou ik wel. We zijn hier in de achtertuin van het gemeentehuis in Beetsersweg. En op de groen waar we nou binnen, daar had al jarenlang een fruithof West. En daar staan nou een heleboel jonge bijen die het beginnen te dragen. Dit is een paar, de Williamspaar, en die had een parrenmodel. Tje, die bijen. Die shot eruit als een paar. Ja. Nou, dat is de meeste parren die hebben een parrenmodel. En dan zou je een appelbeem herkennen, die had meer een appelmodel. Dus dan is dit een appelbeem. Dit is een appel. Dit is ook een oude, die staat hier, nou die is ook meer dan 100 jaar oud. Dat is een limoenappel, dezelfde als deze die hier achter u is. En is dat een lekkere appel? Ja, dat is een hele aangename appel. Dat is een goede moesappel. En die kan, nou ja, dat haal je dus echt, maar dit spul die kun je bewaren. En dan in maart ongeveer, dan is er uit de hand pas lekker. Waarom wil je zo blij van appels en van die oude appels en parren? Nou, ik had ze altijd een heel erg lekker vond. En die oude dingen, die hebben volle meer smaak, die binnen volle lekkerder gewoon. En als je de geur van het spul had, dan wil je al, nou ja, ik had het altijd leuk vond. Ik ben een appelvrouw, zo staan. En dit is waarschijnlijk, en dat is nog net helemaal zeker, een zeer zeldzame knoop. De anjelierappel. En waar wie knoop? Dat wie 250 jaar geleden de tuinman van Marijke Meu, dus de voormoeder van uw koning eigenlijk. En die hier is een tuinman en die had dus wat doen, goeie en gangbare fruitrassen winnen, had hij in een boek geschreven in 1958. En waarom is dat nog altijd zo'n belangrijk boek? Omdat het heel goede beschrijvingen binnen en dat zijn soorten die het heel lang gangbaar blijven binnen, overal. En is knoop nog altijd jouw grote voorbeeld? Nou ja, ach, het is een aardigheid om het te weer strot te bladeren. Maar dit zijn dus al je Oude soorten. Appel- en parrenrassen. En er zijn een heleboel, die zijn er nog. Welke staan in deze tuin? Hier hebben we de zwaanappel. Die hebben we daar staan. En we hebben het zijdenhemdje. En het zijdenhemdje, die heet in het Fries kruizenotje. En dat komt ervan, nou ja, dat is ik Friesen ben Friesen. Dat ding dat waar ik Cuisino neemt. En dat is van een Fries net uit te spreken. En daarom heet het kruizenotje. Toen ik liet weer, op een gegeven moment is mij een appel voorgehouden. En ik koer al steenlijk ook. En nou, toen had ze die appel een beetje te bekskoot. En toen begon ik te rennen. Achter die appel aan. En nou, die appel die ging verder voort. En ik er verder achterom rennen. En die appel die roen, nou ja, mijn hart of mijn verder voort. En nou, zo had ik het rennen leerd. Maar vanaf dat jou 10 maanden wien jou al Appelig. wien jou al appelig.